nichtje, mijn tante, mijn opa. En hier Oma, neefje, ja, neef, neef. En Hier van boven een andere opa. Oh, en die? Dat is nu al 70 jaar geleden. Ja, ja. Op 3 oktober 1944 werd Westkapelle gebombardeerd. Er wordt geprobeerd de dijken te bombarderen om Walcheren onder water te zetten. 152 inwoners van Westkapelle komen om het leven. In de kelder van de molen schuilden 47 mensen. 44 van hen overleven. 3 kwamen eruit. Betje en Jood Teunen zijn de kinderen van de molenaar. Hun vader wilde voor de bommen schuilen in de molen, maar Betje weigerde dat. Een besluit dat hun leven redde. Zijn vader doet niet zo gek, het is een stuk goede plek om te zitten. Maar ik dacht, dat is best, dan ga je maar ik ga niet meer op. Ik heb het altijd volgehouden. Het ging niet makkelijk. Nee, het ging niet makkelijk, maar gelukkig zodoende is ons gezin niet in de molen terechtgekomen. Ja. Anders hadden we er... Ja, er waren er ook in geweest natuurlijk, dat is logisch. Dat zat erin, maar ja, dat zijn niet al. Veranderde de situatie. Dat was mijn oom. En die heeft geholpen om zijn eigen kinderen eruit te halen. Ja, vader zei ook, je moet niet gaan kijken. Dus, en ja, dan kwam het water, dus je had geen keus. Want dat was zo, hè. Er was dus een man met een babytje, was eruit gekomen. Maar toen mijn vader daar kwam, dan hadden ze die er al uit. Die stond bijna niet vast. Maar zijn vrouw die zat klem en die verdronk. Nou, ze zeggen, het water staat op aan je lippen, maar dat heeft bij haar gestaan. Ja. Ze vond een gaatje en ze kroop erin en ze was bont en blauw. Ze heeft een weken op bed gelegen later. En dan stond echt water zo en dan was het bombardement stopte. En dan kwamen er dus gelijk lopen naar de mensen naar de woning toe. En dan zei er een die wist dan wat van het getij af. Die zei, het heeft hoog water geweest hoor. Maar als dat nog een kwartier doorgelopen had, dan was het ook verdronken. Ja, je was helemaal een soort verdoofd, ik weet niet, dat was allemaal zo vreselijk. Je besefte het niet helemaal geloof ik.